kom naar Jota. Jawel, maar de jinnigste echte heer caravan. Roenom in de provincie doet de caravan op zoek naar bijzondere meesken en mooie verhalen. Joet is de caravan in Siggerswoud. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Je mag de microfoon inpakken. Ik zag je al haast door de bank, geloof ik. Ja, het is een oud caravantje. Het is wel een heel mooi caravantje, ja. Nou, welkom. Leuk dat je er bent. Ja, nou, leuk dat je hem hier binnen, ja. Heb je ook voor u een tip? Een tip, wij hem hinnen kennen. Ja, wij hebben een heel mooi dorp en wij hebben hier een man in het dorp die had een hele grote dingen van vroeger. Hoi, Hoi, hoe is het nou? Jesse. En waar komt het bij? Ik zeg eens wat. Nou ja, er waren hier wel kleurrijke meisjes, ja. Maar er staat hier ook al in een boeten bij de caravan. Die man die riet altijd op een scooter door het dorp. Dus dat is ook wel een kleurrijk persoon, ja. En waar je dat? Dat is Ingrid van der Wier. En wen je er ook leuke meesken in Siggerswoud? Ja, En waar is leuk? Jano. En waarom is Jarno leuk? Omdat het mijn beste broer is. En zit Jarno ook naast je? Ja. Nou Jarno, dat is leuk om te jaren. Ja, heel leuk. Wat heb je ook bij jou? Een mal. Ik heb een mal, die heb ik hier een keizersnee gedaan. En toen zaten er 6 jongen in. En toen heb ik die op sterk water gezet. Ze zitten al 10 jaar hier in het potje. Dus, maar ik vang heel veel malen. Ik vang wel 500, 600 had het jaar voor boeren, voor een jachtterrein. Je bent mollenvanger. Ja, ik ben mallenvanger van beroep dan. Maar ik heb ook bij een hobbyboer gewerkt. Maar als wij familie even bij jou langskomen willen, Ja. ken dat? Ja, dat kan dat niet. Heb je voor u een goede tip? Ik heb zeker voor je een hele goede tip. Je moet zo even bij Wieger de Bosje matten. Die heeft een mooi museum op zolder, al hier oud ark. Dus het is zeker de moeite waard om daar even heen te gaan. Goedemiddag. Goedemiddag. Ben je al wieger? Dat klopt, ik ben Wieger. Want wij kregen een tip. Je moet er even bij Wieger op bezitten, want die heeft een museum. Ja, het groot wordt misschien museum, maar ik ga wel wat zitten. Ja, klopt. Nou, mooi wel even binnenkomen. Je bent welkom. Waar maar we heen, hè? Nou, dan geven we naar Bob, hè. Dan ging ik hem voor. Nou ja, hier van mij zie ik nu een dag zo'n volle zeven op mijn rijnachtige dag. En En ja. wat voor museum is het? Hier staat van alles. Toen de beide door zijn we, want ik ging aan het prodden van het spul in de garage liggen. Maar de moesten die vrieten mijn klokschip op. En dat vond ik een beetje zonde. Ik zei, het mag maar wat op een droger plakje. Dus dan ga ik het hierheen transporteerd. En wat vind je zo mooi aan het aardegoed? Ja, dat het leeft had. Het is broekt. Dat ga ik altijd gewoon. Ik ga er iets mee. En dat is net alleen in materiaalspul, maar ik ga gewoon bijvoorbeeld dit vind ik bijvoorbeeld echt prachtig. Dit is een oud paspoort van mijn pa. Hè. Nou, als je ziet hoe simpel dat doe weer met een vingerafdrukje. Nou mag je het burger zien. Wat erbij komt te zien om een goed paspoort te krijgen. Wie het vroeger beter? Nou, dat wil ik. Nee, ik denk het net. Ik denk dat het vroeger wel relaxter was. De meesten die moesten vroeger wel het werkje van een liets leentje. Maar ik denk dat er wat minder stress was als je in het werk. Dan gaan we nog naar beneden. Zat je weer bij binnen in Siggerswoud hier. En ik hier dus een zolder met al die woord, daar ben ik een beetje mee begonnen. Dat wie boppen. Dat is nou de plannen binnen een beetje oors. En toen dacht ik van wat is het leuk om de W en de S om te draaien van Siggerswoude. Dus ik ga er maar weer een zolder van maken. En dan ga ik hier bijvoorbeeld een oude bascule staan en met
oor hierboven. Ik heb bijvoorbeeld daar een oude, dat is heel wat oors, even een oude melkerstulen staan. Die in de boeren om de grond. En dit is dan het zwoeltje waar ik het door hier. Dat is dan het zwoeltje die de boer dan aanbieden koeien. Nou, ik ga een paar omkeer en dan liet ik dat ding zien. Ik zei, wist wel wat dit is? Dan zei ze, ja, daar kun je op zitten. Ja, nou, we hebben ook een dus. Ja, dat weten de wij net. Maar ik zou mijn heid er nog maar in dat er die tuil onder de grond hier. Hè? En nou ja, dat vind ik dat hij meemaken als zoon van een boer, zeg maar. En dat aardig ga je jongen, je gaat jongen hoe dat werken. En dat vind ik leuk om dat te samelen. Ga je de mollenklem met je mooi aan? Ja, de mollenklem gaan we bijna. Kijk, zij staat hier in het gat. Zo. Ja, als je dan dat ding aandrukt, wacht, ik zal even een stukje pakken. Kijk, als je daar aandrukt, zo. Ik heb automatisch een prikje omhoog. Als ik jouw accent hier, jou ben ik geen Fries. Nee, ik ben eigenlijk een grijslander. Dus hij bent Fries en u bent een grijslander. En dus ik ben een beetje mengelboos, maar ik ken ook wel grijspraat, weet je. Hoe is jou? Huh? Ja. Maar jou praat net Fries. Nee, nou, ik kan wel Fries praten. Ja, ik kan wel Fries praten. Ja, zeker wel, ja. Oh, toch niet, dit is Omroep Friesland. Ik hier lekker in het wind. Ja, nee, maar ik kan hem wel Fries praten, ja. Maar het is, kijk, hoe ze een man ik voor me heb, dus ja. En waar heb je uiteindelijk die albino-mol mooi vong? Nou, deze. Ja, deze hier kan ja, wel, want ik heb wel 80 klem, dus ik weet niet welke, maar in deze klem zit er. Wij wensen jou nog een soort succes. Ja, bedankt.